Hey Bowie, de nieuwe eigenaar van de Piaggio. Ja. Dus dit is jouw vette poedel. Wat een goede kleur. Ja, hè? Heel cool. Jeetje, wat een mooi ding. Wow. En die kwam uit wat voor jaar? 66. Jeetje. Ja. En wat ben je nu aan het doen? De remmen aan het... Krijg je dat dingetje erop, op de nippel? Bijna. En dat ziet er wel uit als een goede maat slang. Nee, ja. Nee? Nee. Oké. Nou, Piaggio, je hebt je nieuwe eigenaar. Gaat wel goed voor de zorgen, toch? Ja. Helemaal ombouwen. Ja. Tot campertje. Met hier een bed in, toch? Ja. Ja, ik weet niet. Ja, volgens mij is die wel waterdicht, deze bak. Want ik heb er nooit hier water in zien liggen. Nee. Dus dat kan je natuurlijk... Nu heb je hem bedekt staan, dus dat kan je niet... Ja, kun je een emmer water overheen gooien. Ja. Dat is ook wel handig om te weten, toch? Ja. Zo, en deze heb ik dus omgeruild met een Honda Vision. Dus hij moet even van de standaard af. Oké. Ik moet even daar voor... Ook echt gelijk moeilijk dat je... Zo. Halleluja, halleluja. Een beetje... Oké, ik heb geen idee of hij er gelijk vandoor gaat. Gaat er eens af, ik weet niet. Dat ging ik doen. Oké, rem. Contact. Lekker, Kom eens, Louis. ga eens aan de kant. Contact. En nu? Oh, ik vind het spannend. En nu? Hoe moet je hem dan? Misschien moet je er... Deze moet gassen. En wauw. Hij gaat niet op dat... Misschien moet je gewoon echt gassen. Ga eens aan de kant, je staat er heel tijd voor. Je moet dus de rem, dat is een soort beveiliging, je moet deze indrukken en dan doet hij het. Is dat bij jouw scooter ook, dat je de rem moet indrukken en dan moet starten? Ah, dat wist ik niet. Hoe vervuilend! Wacht even! Hoe vervuilend, mama! Gas, dat is het gas. Kijk daar nu. Dat is het gas. Zit je? Ja. Oh, hoe leuk is dit? Ja, ga maar. Oh, nee. Want daar komt een mini aan worden. Een mini, hè? Nou, Juwa een keer. Nee. Bye bye, lekker vliegen! Liederwij. Oh, de knipperlicht doet het ook. Cool. Die knipperlicht! Ja, hij gaat echt goed de bult op ook, hè? En die kleuren zijn ook echt vet, hè? Hè? Ja, die heeft hij nog blauw gemaakt, Bowie. Is die leuk of is die leuk? Is hij leuk of is hij De scooter. Waarom zei je, is hij leuk of is hij leuk? Ja, dat je niet kan kiezen tussen of die wel of niet leuk is. Hij is gewoon leuk, toch?